Het is maar een heel klein busje eigenlijk, maar er zit dus verf in. Als ik hier hard op druk, eigenlijk vergelijkbaar als een busdeodorant, dan klikt hij en dan komt dat er in een straal uit. Kun je eigenlijk heel gericht tot een paar meter afstand, kun je gewoon je belager, kun je daarmee zijn gezicht vol spuiten. Eigenlijk zie ik wel meer dat ik juist meer angst er ik van kreeg. Dat ik toch van ja, is het nodig? Wist, dat is het vooral gewoon. Het is gewoon jammer dat soms toch denkt van ja, ik moet iets hebben. Als het echt zo beroekt wordt, staat het beroekt worden maat. Van ik wil mij iets ondien, kan ik het niet voorstellen. Maar dan kiest het als een geintje broeken en dan kan het heel verschrikkelijk wezen. Nou, ik heb de behoefte nog net. Ik ben wel bewuster, zeg maar. Hè? Dus als je een geluidje hoort dat je denkt, oh, even opletten. Ik ben wel van plan om aan te schaffen, ja. Want recentelijk ook in het nieuws zie ik heel erg veel over femicide in Nederland. Dus vrouwen die worden vermoord en dat het steeds minder veilig wordt voor vrouwen op de straat. Dus ik dacht er wel over